Ik ben hier op Curaçao om deel te nemen aan de conferentie over ICT en onderwijs. Of eigenlijk moet ik zeggen over onderwijs en ICT. En daar lever ik een bijdrage aan met 2 workshops over Learning Circles van Global Teenager en Peer Scholar, een tool om assessment te doen. Learning Circles is een concept wat leerlingen, ruim 20.000 leerlingen uit 40 landen met elkaar verbindt. En waarbij je een tijdelijke leergemeenschap maakt waar leerlingen samen met elkaar leren in plaats van over elkaar leren. In het Engels, Duits, Frans, Spaans, Arabisch, Chinees, heel veel verschillende talen, ook Papiamento. En waarbij de leerlingen op onderzoek gaan. Ze gaan zich verwonderen over de wereld buiten de school. Hoe lang duurt dat opleiding? Zo'n cirkel duurt 10 weken. Die begint eind februari en die eindigt in mei. En die is verdeeld in 6 fasen. Het begint met voorstellen, hè, zoals we dat hier ook doen. Als wij elkaar tegenkomen, zeg je even kom eens daar, geef je elkaar een hand. Hoe is het met je? Bon dia. Stel je je voor, moet je ook leren hoe je dat virtueel doet. Kinderen werken samen in een wiki. Dat is een soort omgeving waarin ze online kunnen samenwerken. Stellen ze zich voor en dan mogen ze vragen stellen over een bepaald thema. Die gaan ze beantwoorden, onderzoek doen, samenvatten en afronden. In 10 weken. Wat voor thema's heeft u al gehad hier op Curaçao? We hebben het over toerisme gehad. Dat was natuurlijk een Papiamento. We hebben het gedaan over veiligheid, over voedsel en gezondheid, over milieu, over vrije tijd. Dat vonden de kinderen ook heel leuk. En dan zie je dat bijvoorbeeld leerlingen uit Nederland doen iets anders in hun vrije tijd dan hier of in Suriname. En de cirkel die er nu aankomt, dat is de cirkel van LOT. www.lotopreis.nl, want het is in Nederland begonnen. Die gaat over kinderrechten. Heel interessant, maar wat is het verschil van hier, Curaçao, dat in Nederland, zeg maar? Nou, dat weet ik wel en dat kan ik kinderen wel vertellen, maar dan ben ik ze de les aan het lezen. En als kinderen 1 ding niet leuk vinden, dan is dat ze de les worden gelezen. Veel leuker is om het te ontdekken zelf, om op ontdekking uit te gaan. Zoals bijvoorbeeld met kinderrechten. Welke kinderrechten zijn er eigenlijk? En ik kan ze wel een lijstje geven, recht op gezondheid, recht op veiligheid. Maar de meeste kinderen gaat dat er hierin en daar weer uit. Als je ze zelf laat onderzoeken, dan zeggen ze ja, recht om naar school te gaan. Terwijl normaal zou je zeggen, een kind zegt, hey, in Nederland hebben we ijsvrij. Misschien hebben jullie wel hier hittevrij of cycloon, stormvrij. Maar heel veel kinderen op de wereld gaan niet naar school. En dan ontdekken ze zelf dat het toch wel fijn is om naar school te kunnen. En dan zijn ze trots op de dingen die ze vergelijken. De schooldag in Nederland, de schooldag in Suriname, de schooldag op Curaçao. Er zitten verschillen en overeenkomsten en daar gaan ze naar op zoek. Wat me het meest geraakt heeft, en ik denk ook op het eiland zelf, is de cirkel die we gaan doen over kinderrechten. We hebben 2 dagen geleden een workshop gehouden met 22 leerkrachten. En het is zo mooi om te zien als je ergens begint en je gaat samen verkennen, dan zit er in het curriculum van de scholen wereldburgerschap. Kinderen van nu groeien op tot wereldburgers. Daar heb je ander onderwijs voor nodig. Wat we 20 jaar geleden hebben, dat kan niet meer, dat past niet meer. Ze moeten nog lezen, ze moeten nog schrijven, ze moeten nog rekenen. Maar als je dat doet aan de hand van echte actuele onderwerpen, wordt het leren zoveel leuker. Kinderen mogen hun telefoons gebruiken, foto's maken, filmpjes maken, delen ze met elkaar. En dan gaat het over het recht op gezond eten. En het recht op een knuffel of een papi en mami die je omhelzen als je thuis komt met een brassa. En je blijft, als je dat niet hebt. En ik weet zeker dat ook hier op Curaçao er kinderen zijn die dat niet hebben. En in het eind van de cirkel mogen ze gaan opsommen. Zijn er nou andere kinderrechten waar jullie van vinden dat kinderen echt gewoon allemaal recht op zouden hebben? En doordat we in het Nederlands communiceren tussen Suriname, Curaçao en Nederland, sprak een van de leerlingen van de Methielschool uit Paramaribo. Die zit in een rolstoel en die zei bij mij op school, daar zijn de juffen echt heel lief voor me, want die snappen wel dat mijn lijf het niet zo goed doet. Ik zou graag willen dat dat overal zo is. Ik zou graag willen dat overal waar ik kom, dat ik geaccepteerd word zoals ik ben. En vind ik zo knap als een kind dat zelf kan omschrijven. Als andere kinderen in de cirkel dat ook zien, dan realiseren ze zich, oh ja, eigenlijk heb je wel recht om te kunnen lezen. Maar als er iemand van de Louis Braille school meedoet, van de blindenschool, doen ze ook het niet. Wat kan jij nou doen als leerling door te spreken, door een geluidclipje op te nemen, door iets voor te lezen, dat de leerling met een beperking toch mee kan doen? Dat noemen we inclusief onderwijs. Ik vind dat mooi als kinderen dat ervaren en dat in hun gedrag laten zien. Niet allemaal ik eerst en de rest komt later, maar dat je nadenkt in het leren. Als ik een beetje meer mijn best doe, kunnen ook andere kinderen meedoen. Dat is een mooi resultaat.